Ja, we hebben nog even contact gehad. Over de droog en ja. Ja, maar. Saapke, kun je je even voorstellen aan de camera? Nou, mijn naam is Saapke Groot en ik ben in Dracht, maar ik ben hier een tijd op de Zwijg, dus ik zal hier het rijden. We zijn op de ijsbaan in de Zwijg. Ja. Is het zelf een van de mooiste ijsbanen van Friesland? Ja, ik vind het de mooiste ijsbaan van Friesland. Ja, vind ik. Nee, ik kan zo mooi in de bos rijden. En dit is de eerste keer dat we ijs op dit of is al vaker in? Ik heb toonzaak op die hier stond. Jirik? Nee, in Snet, Ja? waar ik werkje, Ja? maar ja, ik had zoiets van, nou, van het sneeuw een beetje komen, maar hier kan je wel drinken. Ben ik hartstikke. Oh, en mooi waar, heerlijke Ja, heerlijk. mensen. Mooie ijstocht. Toch, kijk wat. Ik zou zeggen, lekker niertje. Oké, hey, succes! Okay.